Dag Akram. Dag, mevrouw Leen. We zijn blij jou te ontmoeten. Dank u wel. En Akram komt hier het boek aanbieden, geschreven door zijn echtgenote, Potten kijken bij Ruchan. En mevrouw Ria van de Velde. Ook. En mevrouw Ria van der Velde. Ja. En Ruchan en Akram zijn Koerden. Ja, de Koerden. Van Noord-Syrië, zo zeg ik het juist. Hè? Ja. Zij wonen al langere tijd in België en brengen ons hun cultuur. En Ruchan heeft zoveel liefde voor de keuken, dat zij alle recepten van haarzelf, van moeders en grootmoeders gebundeld heeft in een prachtig mooi boekje. Ja. En nu zijn wij aan het verkennen of we samen met Oxfam Wereldwinkel Willebroek iets op touw kunnen zetten, samen. Dank u wel.